Hier staat onze Irma, een van de grootste paarden met Vello. Een lievertje, 25 jaar. Dit is Gingertje. Hé, liefje, ben je een beetje bang voor de camera? Ginger komt van de voormalige Leeuwarden Manege. Ze is 29, bezig aan de 9e pensioenjaar. Dit is onze laatste aanwinst, haar jongen, James Bond. Hij wordt in april 24, een heel leuk paard. Maar bij mij wil zeggen dat dit eigenlijk een soort van bejaardentehuis is voor hier, zo net. Het is een opvang voor oude manegepaarden. Het welverdiende pensioen, de goede oude dag voor dieren die hun hele leven lang gewerkt hebben voor iedereen. Ja, want laten we eerlijk wezen, het gras van alle hinders komen net in een hinderbejaardentehuis te wonen, of Nee, wel? paarden waar geen oplossing voor is, die gaan dus helaas vaak naar de slacht. Dus dit is begonnen om te zeggen van dat pensioen van die dieren waar geen oplossing voor is, regel dat. En dit is dus de stichting en wij hopen dus in de toekomst rustig verder door te groeien ook. Meer paarden dat te kunnen bieden. En dit moet altijd kunnen aanlopen, anders loop je net zo hard weer terug. We doen allebei doen we hier 5 dagen in de week het beheer. 4 dagen in de week? Ja, dus een behoorlijke inslag op tijd. Maar, Ja, maar waarom? gewoon voor het welzijn van het dier zelf. Ik vind het zonde dat ze zeggen van het dier is iets oud, we gaan naar slag brengen. En nou worden ze tenminste fatsoenlijk, hebben ze een eigen opvang. Maar ja, de huidige realiteit is dat je natuurlijk dat dit hinsterstrand aan het scherpen bent, of net? Ja, dat is het enige, maar dat hoort erbij. Goed zeven is een kunst. Dat vereist jarenlange ervaring. Dit vereist wel enige ervaring om inderdaad op zo'n manier te kunnen uitmesten. Dat mij om eerlijk te wezen een beetje denken aan zo'n Chinees die aan het wakken is. Nou, ik denk niet dat dit te eten is. Doe maar. Ja, ga maar naar buiten. Keurig. Paarden zijn bijzondere dieren. Ik bedoel, ze zijn prachtig om te zien. Als je hun beweging ziet, zo groot en sterk als ze zijn. Ze zijn in een draf ook heel elegant. Ze zijn ongelooflijk wendbaar. En ze hebben uiteindelijk een hele zachte, lieve natuur. Ben hinders leuker dan mensen? Het is niet te vergelijken. Wij zijn mensen, wij hebben ook ons behoefte aan onze menselijke contacten. Maar je hebt met paarden wel, vooral wanneer je een hoop aan je kop hebt gehad, de rust. Met een mens moet je praten. Met die paarden, daar zit ontspanning in. Nicolaas Trosten, Laurentien is nu van het Koninklijk Huis. En dit is via haar moeder een voorouder. Dit is trouwens ook een bekende kunstschilder uit Workum, Tjipke Visser. En hier ligt de grafsteen van Winkel van Sinkel, Jozef. Ja, Sinkel zie ik daar staan. Jozef Maurits Anton Sinkel, bijna iedereen kent hem wel van het gedichtje, het liedje. In de winkel van Sinkel is alles te koop. Potten en pannen, mosterd en stroop, hoeden en petten, ook damescorsetten. En die laat hier in Workum? Die laat hier in Workum begraven. Een van de mappen. Een hele bijzondere map. Van de familie de Jong. Een heel veel voorkomende naam in Friesland en Nederland. Maar deze map is nog bijzonder, want het gaat om alleen maar Jan de Jongs. En die zijn allemaal gesorteerd op geboortejaar. Dus heel makkelijk terug te vinden. Ik moet een Jan de Jong hebben van 1865 of van
1855 en zo gaat hij steeds verder terug. Zo'n 200.000 zijn hier op alfabet gezet. En ik heb ook nog doosjes vol met foto's. Ook zo'n 200.000. En die moeten nog. En nou ja, 100 per dag. Reken maar uit hoe lang we erover doen. Dit ben al in het wasjes werd nog foto's in zitten. Dus had ik... Nee, ik ken er net bij. Maar er zitten al in mapjes in. Hupsakee, Jouweren Westermeer. Nou, daar zitten zante foto's in per mapje. Heb je alle families van Friesland hier? Ja, ik denk het bijna wel. Kun je u nog eens wat zien laten? Welke namen Tingston? Die eigen namen? Nou, vooruit. Hofstee, hè? Ja. Als er zegt, die paken, dat is meestal het begin. Ime. Ime. Als ik ken uit Tasjoch, even zien of ik een ime heb. Ja. Is dat in paken? Ja, dat in mijn paken. Waarom wil je al die foto's verzamelen? Ik denk dat er een heleboel oorzaken binnen. Het feit dat je met genealogie bezig bent, met familieonderzoek. En dat je het heel goed wil. Maar je hebt respect voor iedereen die overleden is. En je wil een stukje bewaren van die mensen. En op een begraafplaats lezen natuurlijk herinneringen. Ik ben heel graag op begraafplaatsen omdat het zulke mooie plekjes binnen in de natuur. Het is altijd heel stil. Dus daar viel ik me wel tussen eigenlijk. Een beetje raar misschien, heel veel mensen vinden dat raar, maar nou ja, ik vind dat mooi.